Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Baka Kintaki. mane kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane kolio baka. It's nonsense. Ang mooi fris nice odi mi bali komoto aynya studio ya so na associé die de gevestigd na Rangolamweg. Tap na frequentie 99.7 FM vol ayni stereo 1U kisi 1U pasa en dat wanta ki na momenti pe ye kisi na programma na ngala de kimboskopu de tuboskopu de nyunsuboskopu di yu abi efanouru afu di yumu kisifu ye eke alikimang di jausu aki taki na letia so itaki en tape ja de peo kisha king belege gele ki taki eke famu de aine eji mama be tongo die fustan. Mie balodi como to en studio en bala fer de aso tidenai baka na lange tijd maude Isabi we zitten ook achter de schermen letia zo in je kanto Isabi maar tide mi kom baga en je studio voor doen samen aan ayu letje ke fami gwenti ala ting te me balodi mi biyenzo nanga la sama dide nanga budu funati ala sama di lasi wan lobby wan fieng we wisi ka kiti tanga aini ding dungu de yaso ko kai gadu taki ala sani waka na fasi eke fa upocha pampila of upocha pakisi fu chaya last a lobby wan fu gone lasi plus to pay ala sama di de nanga budu fu de nanga suwa bulu de nanga wampiki hindi we wisi ka kiti beterschap en imu bete en tanga kombaka asama di bete en solugutaki ikong so kankang baka eke fai bede song suabulu kwa yazo inoman konso tanga gusontu moe ke fai bede maar imu kombaka gusontu taki ikan bewegi libiete en libi gandi futeke ayudi masaga do takia do mana ayude wa iwani do want no sama dia di wani ayuna pe do en fam dia me wanya do tu dus vandaar dat ik met taking ook toe maar beterschap na la sama di janga soa bulu ook toe ala sama di abi wanga sani fufi ala sama di fu yalitite ala sama di ifene wan buntide o sabi tak fesa no mag fesa no gambigi dansi pisi sa naitelimo maar sabi ala sama di trompapa voor het eerst gefeliciteerd. Ito mama voor het eerst gefeliciteerd. Iwiniwan Gamoni gefeliciteerd. Iwiniwan Pikimoni gefeliciteerd. Iwiniwan Kadofi gefeliciteerd. Dus we zijn ja lobby. Na big up gogi alasama. Nou famim take. O dwali nou di seneng special to gogi alasma. Zange aliki en geniet. En je en defu je de boskopu die defu vende aynya kinta kitire. Uri also nog steeds aynya uitzending nanga bala fair aynya kinta kiftide. En tide wabi genoeg sanigi die musabi.
Isabi ala di de woko den data kon en de kon gi den laatste informatie omtrent na corona na vaccin en tide de mokong en die jokong dat wat akip chinso aba den laatste ontwikkeling kijk aba a corona pisi. Even look ook toe, we wachten even met de data kon, dat we go even dieper in wat betreft na corona pisi. Tide, me abiwan taki ook toe na wanneer de bigimang voor brandweer, de man sang de dapena voorlichting. We proberen bel naar wanneer de al bekende, maar toevallig. Maar kies je man den alleen. Maar ook kies one of de tamang voor naar voorlichting ook toe naar alleen en doet dat je man over het een en ander. En dat je weet dat je abade man brandweer dat je acties heeft dat je maar waarover. Dat je over heel wat. We leven al in december, tide na 1 december, met mijn ex-collega van mijn verjaardag tide. En tide ook toe een internationale dag no, of tide na AIDS Day, SIDA Day. If me aben bong, tide data kon, je legt gewoon bong uit over dat. Want in data, dat kan de jongen tegen vader doen kon ontstaan. En zo is dat wie. Voor pikken zo en corona na ape. A corona joof heeft dat je ook over na apesi voor na weer al iets dag tide. Maar met dat je brandweer en brandweer oleg ook zo uit, aber de laatste ontwikkeling. Na ze voor brandweer en ook de nodige boodschappen die de abi voor lolo kon die ado. We hebben een afspraak ook toe voor me bellen aan deze voor Brokopondo. Is dat wie? We bellen aan deze heeft Brokopondo en dan aan deze de ook die mipching uitleg over het een en ander van je district. Fasani elolona senanda en dat die auto. Aan de andere kant auto. Waluku sang DT voelt dat je erover ayaki taki. Dus je want dus mij werk met jazz tak vooral doen na lange tijd. Ja, wat kon je doen na la je jij in voorgrond, maar in achtergrond we zit je ook. Onaf denk je dat je beloos je ayaki taki kwe. Hoe deed je dit? We proberen voor bel even aan deze heeft Brokopondo, want dat betekent dat jij in een meeting. Dus maar met zo'n assistentie ja, want de man kon zo me papaparapam van je guanya eter en dan je telefoon baga ja wie kom begin lukken even moet je deze in een lijn. Want deze doe jij nu aan log meeting of gesprekken met je. Deze, goedemiddag, fijn guangayo. Oké, let je even op taki, wie deze best doe je wachten wie. Oké, even je kom je fetjanga baka sania solo kofu. We gaan je uitzending mee en dat je moet de DC. Deze je oké, ja, dan save je auto. Deze 5 guangayo. Aigo sa ya ina ni of gado. Oké, en so to deze niet akiazo. Well, so inte vai sabi ni wat realmente me ai pelo tá aqui da mídia esse essa vai de Mendelssohn EP. Oké, deze Ludwig Mendelssohn voor district Brokopondo. Nogmaals, 5 guangayo. Aigo sa.
Okay, fai guangabo. Ja? Tani au fende ke fai wani maigo. Okay, fai guangabo ko pondo. No, met brokopono, aigo, anego, isabi hier en daar, want sande samos do, maar ja, vanwege omstandigheden, bepaalde sani, no mandelijk van demonstreren. Ja. Okay, mi be ye wan sama itaigi wan sama betaigi wan le sitaki de nyuzo man meestal atesani na igo bung dat de long fu kom fu meke konta kanga wan sama ma chai go bung da ina ye de mo. Ja. Mi piki ini saya sama de data so ade tu. Okay, maar dina adesso mio biging anga wan di mi ye en dat de buan di fika bakada de dati se fio taigi mi. Okay. Het is afgelopen maandag Nyunsulolo Kwado of abede te zien overal taki wan picking wan taki jugu maar wan picking wan dorpu aini district dine de tevreden anga fasi fasanya gona se voeding dat we taki aba na passi sa gona se voeding en den be kom op gidati futapu na hoofweg fu brokopondo sevi na passi je gona se pia de se ye woko sevi en de man be barricadera passi usap taki barricadera ana wan bunsani maar dati de mango tot uiters fu kan wekke druk fu soitaki asigrom dete en apasigwa asigrom no boom. Deze fa pisina pe waga. Well, mi se fi adina pe na se mi kisabo skopu, maar eu taki over den passie eigenlijk brokopondo. Dan midden op de hoogte voor a situatie voor alle de passie die moet rehabiliteren. En formele van San Modu, de alle de rapportages naar wie toe formeel kunnen adapten op de autoriteit. Dus zo'n familie sabi faise sabi, we dat je kon die een crisis. Die heeft a crisis na ki wa ni boko pondo te que fai na ki foto anda que fai na ki dental district. E sabi dus udo u voorwerp ai alia so die fai alia ramidi si bo zelf voor een minister voor openbare werken, dat vind ik de exact 19 januari, dat we bezoek Brokopono. En ook dat je ook over de probleem voor de passie, voor de boki, de boko, de dinobo, omeyali. En a passie voor Victoria, als ik voor de exact laatste lees, die land die we doen aan na passie dan in 2015. En hoe de 6 jaar in Morofara. Ja, en Argerias toen, zeg maar, een jaar en een paar maanden al. Isabi en alle dingen opnamen na pe udu ade di asta hem bedenke fa ise ta kya munde da o ise de sama ko want a nyusulo ahi ko de topos belmi en a ministeri meke mo ise de sama ko check up pasi o tu de rapportage na mitu sa de shi sakandu heel snel ona taki omembe so hoeveelheid aan materiaal de van udu fukan apude mogan olofa passie, maar voor verdere aanpak dan dat je de solimiet duidelijkheid technisch, want er moeten machines zijn vanuit het commissariaat voor wie sabi afanto voor die abi dan vanaf begin van jali dan we proberen via takken voor bepaalde gesprekken dan samen denk je dat je kan wanneer je voor los bepaalde voor de problemen op we denken gewoon naar richting voor public-private isabi takiwe fifi de ondernemers lopen wat dat in de city abe moeilijk ja attendu die moeilijk fikisi donatie het moeilijk fikisi ondersteuning voor sama ja maar deze je kies een donatie dat kan dat sama na te even tapoe ai daai die even fikisi kan bo pikiso ja dus dan we proberen voor bepaalde gesprekken de gesprekken die hoop geven isabi maar fugi no de antaki we na so de apasi opak aan dat die na galanti poti wandi okay door afdelen aan het district maar breed midden na die oorlogkolanieren okay deze ja je onderhoud passie na materiaal je onderhoud passie maar we zo we begi de ondernemers sa e producer materiaal voor de loop van de kaye kuma tanga no da wa je wa concrete sani voor de
Oké, mooi. Even looking. Den grondching voor Asigron. Of deze maar voor Victoria Asigron. De komt tot opstand om een passie. Adati wan bij de tap papira gideng. Sa de bewani chai kwa do voor lantichi. Nou, voor zover ik weet, een paar maanden terug ook toen de leerkracht de bemelden dat hij aan telefoonbereik, nog bij de sobon, de leerkracht de bereikt, want die kon ook voor renovatie van de onderwijzerswoning. Isabi, dan ook met moeite ten aanzien voor telefoon en televisie bereikt, dat we met moeite zijn aan het ministerie PCT. Misschien belgo persoonlijk met elkaar bij behandeling, voor hoe lang weet ik niet. Maar alles wat we met moeite zijn denk op jamogo. Maar film kisi a feedback baka, in je famo de dat kan dat je etang of je wacht kan je je begrijpt en het district Brokopono. Nou, een district die liever wisselen bijdragen aan de economie van de ontwikkeling van de maïs. Dat is aan nooit naar de kombakai in het district. En hij is zo dat hij die serieus incasseren bepaalde slagen, want alles wordt op tafel gedeponeerd van de DC. Zelf voor verschillende ministeries, zolang er een probleem gaan ze aankloppen bij de DC. Maar waar blijven de middelen? Of de mogelijkheden om bepaalde zaken gedaan te krijgen in het district. Maar weet dat met jouw moeite, weet dat doe best, isabi, weet dat woken, weet dat communiceren naar een gemeenschap, weet dat takkie naar de sama ook toe. En de sama kom op die de leti, ja, naar alle leti wabi, angala PC ook toe, wabi, angala sakafasi ook toe, wabi, passie voor alikisa de takkie, ade de mikomi anga de takkie, de takkie de wani shimi. Yang de taki en de arki. Dat is weer een goede dag. Zo'n thema if we nog verandering, dan weet dat papa si baka. Die begrijpt dat de tegen openen en niet nodig de uit de ponamina kantoor yang de don taki. De heren voor OE-service, de technisch man voor OE-service, de comité eigen aan meeting per de service, door ook toe de arki, sadis mataki. En dan taki niet leg de uit taki loko fase fui. Ano denamina commissariat tak apa sih nama meki. Wan dufu mi pisi ding demo dufu mi fanto tudam tudati kaba. Ja, dus makanya na situasi sa konde dia ini sabi. Oké, want ik hoop dat je heel binnenkort wat aanvang kan beginnen na apa sih meki desa masih werkelijk dat je in lanti. Voor die meki bali, voor die kom op die leti, lanti wel abi wa oppositie die er oplossing. Oké, want tijdens Ayu zat de man weer druk bezig, of zat de man weer bezig, barricadera passie, dan een waarnemend president, zijn excellentie Rani Brunswijk, bij de druk bezig ook toe, na famimtache, voor jij in alle speki gaman, gone CBPC, dofu kwamala samutu. En hoe begrijpt dat je een vice-president toch een oppositie met contact via ministerie, comité, een oplossing van Pisitolia toe? Ja, zeker. Dat met dat je een toppositie met contact en hoe de zie, de uit de medeleven, de frustratie-situaties dat is aan het ja, maar om concreet aan te geven van dat er een toezegging gedaan is, dan dat die dat die kan dat die oppassen of zo oppassen. Maar de nodige voorbereidingen, de gesprekken, dat we moeten voeren, ja, naar relevante partners, kan je voelen kan. En de rapporteren, want deel gini kabata kilo kuna pasisle, na disi udin kita ki musdo. Ja, maar het commissariat zelf heeft geen machines, waar we voor aan naar ondernemers kan stelmachines ter beschikking, of kan de ondernemers kan je pinang materiaal. Is dus als ieder een deel doet, dan zeg maar vanuit dat corporate social responsibility voor de bedrijven van in district. Dan denk ik dat je ook onderuit, al is niet alle wegen aangepakt,
Maar de mos slecht wang of in de Victoria passie, want maar de passie van die prioriteit aan de wang kan de aantal provincie passie zo. Van de echt in een stad dat en de klas, maar ik ben niet ook toe. Oké, Maar ja, niet tegen dat je met jou heb je patiëntie voor met jou, dus dat galant jou. Oké, deze noemt dat je een aantal passie de bijna eindja zeven staten ke do Victoria. Kan kai de passie gimi meke usabi. Ja, niet denk je, even kwam brokopono dan is dat je alle passie brokopono boko. Ja, maar zeker passie sango met een bepaalde gemeenschap, Sambelmi, voor Akers, Lokosalanti, Momandu. Dan, ja, daar heb je patiëntje, passie sango, duatra, dat die attractioneel gezag melden, niet dat die kan er wat gedaan worden. Ja, en de passie sango, ja, man, grieder, maar de passie grieder zodanig. Jadi sama bi aksi dari mai grider dem pasi doar bor ala material kabu puna pasi da bena solang wa picali kai dan nasu laba of kandi pasi dis di pasi mo beleg ya wa bomba sesmulek di dem pasi walsa pasi mo mekas stabil ya en if berkopono ap material produksi rai nanti sistem da medin takina full nanti jua obdrak no taki so meu abi fan obi so pasi so no abi fan obi so pasi tami den taki dan sma fu welo feno ambo pisi. Ja, maar ik van takik ba mi denk vertegenwoordiger ja zo. Vertegenwoordiger galanti. Dus eigenlijk afstemmen aan ding. Ja, dan wil ik zou kan doen met die gemeenschappen samen naar ding onderneming of iets wat. Even meer verstaan deze boom. Dus einde zo toegevallen ja zo. Meer op zich dat je dan bijna een apart patumukong die het district sang. De ondernemers die jij in district voorzien de stort alaga monigi mama foto ding mopai wan deel ai ni brokopondo laten we even eerlijk zijn wan deel mopai ai in district dan pas dan atawa kompai a foto toch kan de 25% van bedrag of 50% moet fika in district en data 50% kwa in centrale kas toch wan patwa degi a district. Onder normale omstandigheden, meneer Firaldo, onder normale omstandigheden, nou zo hebben we maar het district decentraliseert, het district hebben een aparte fonds, ja, van waaruit ook kan bekostig bepaalde sani, voor kan volkande bepaalde projecten. En de sanano toen si gansani. If a district se fa bifin grider, if a district ha bifin igi pokline, if a district ha bifin igi tractor. Dat weet u, igi worden die dingen zijn zo gedaan, want die operators zijn aan district. Mi abi operators strict saki aantal die zijn voor grider de. Wamana expertise atake voor grider de mina fuspa mi kan kuyeta commissariat die grider. Ik begrijp toch, dus ja, die samen dus dit is nog van districtsregie, de willing voor die ondersteuning, ja, maar we vinden dat je naar zich gaat, dat power moet komen aan het district, want dat district beroepen naar een district die bijna is zo goed, bijna dat je voordeel voor mama sana, maar die jij komt want we beginnen stroom, ja, en maar je ziet dat je ja, het district, en dan het district van bijna is goed voor die taal, want ze maar zo een voordeel vinden aan de van ons. En ik denk dat we op het moment moeten stoppen, want discussie is wakker aan, dat daadwerkelijk, hij is zo'n beetje van dat je naar dat je wat aparte patoe komt, de alle profiteurs voor het district, de potwasan die het district, dan moet het beheerd worden door deskundigen, dat je een probleem. Weet je van Victoria, heb je problemen aan passie. Dat doe je de opnames, we hebben om en bij zo'n aantal van nodig, we hebben zo'n hoeveelheid brandstof van nodig, we hebben zo'n machines van nodig, dan wordt er een begroting gemaakt, dan we gaan naar patoe dat ook voor money dat we hebben brokken na veel dat in altijd of een beetje altijd of op altijd dat we meer voor aan zijn want het district heeft potentie voor draaien regie. Oké, dat idee zie. Aan de andere kant, sana de laatste ontwikkeling, daarnaast sang FNPC Aina district. Nou, laatste ontwikkelingen moet ik je zeggen, hoe de bezig,
na fel opal ete mikati taku payala de pai mandati wadat oktu bete wa hot item to the day upai ala de pai mandati una bino wa fel opal paima masa us donangi na taki ala de kontrakte voor de ma verval en in december dis ete uani sluit nieuw kontrakte na fel opalers woluku de wagi voor de ma de wagi e verkeer aino wa boom staat ya taki de makan dua euro ko wan tifkin taki jiwa kontraka wa masa ala wikama wagi berko ya tai tifkin wan luku taki de wagi e fall do na de forward na de currents forward na we ya dan we go inzin na ding want to dem ba ya maar taki make de horizon info aan no fo pa ala pa ma so dai bo beter zicht daarop. Ja, dat in de potentiële contracten zal vermelden aan, zou we nu samen naar het commissariaat, zou we ondersteunen het district, dan formeel dan we die eco-inzicht, dat je want veel ophalen in het district is een taak van het commissariaat, het onderhouden van bermopleinen en plantsoenen ook een taak van het commissariaat, dus dat we ook een ding. Ja, dus dat van Berm en onderhoud, dat is uitbesteed aan ondernemers in Paramaribo. Dat misschien ook de bij even. Maar de trapjes zou strikt maar onderhouden. Dus dat je want nog een feest de is dat het district moest mooi eruit. En dan veel ophaal vanwege het feit dat in de contracten vervallen voor bepaalde ondernemers. Sabi je pupuru dan hier en daar is dat je afvuil is doen kan die want to 3D. Maar de heren zijn bezig. Ja, er ruim mee op. Tra ontwikkeling van dit. Nataki, hoe de bezig is. Ja, hoe de bezig is. Voor kan rust in het district. Ja, in een kleinschalig mijnbouw aan heel leuk altijd. Want als we naar Wild West. Maar we lopen samen naar een Graland die apis beleid. Ja, van stippel uit voor ordena, kleinschalige goudsector, taki heel gauw. Op binnen 4 termijn, ja, zo ite. Ja, wat oplossing ko ay asan natin. Ja, de laatste die ja, zo'n sommige schietincidenten vinden plaats naar achterland, weet je, waar naar het eerste ja, nou, met de anda, maar je staat in dat dat orde die begrijpt, met je van naten, je passa maar alle people to Europa, altijd chabi de gevaar ja, zo. Ja, dus de gemeenschappen CFI, meanga de udah ini bon contact dengan sani de meke ni des tendense de meke garantie des de CFI adu oppositie die en wie CFI adu oppositie die itu. Ja, dus dat na de stand van zaken tangan no hot item dat aki dem hoe de passie moet onderhouden en we bekijken wat mogelijkheid van kan dat die samen naar de sama CFI gomiti garantie gomiti de ondernemers van district. Ja, maar ada sotaki na abin sini mugo biji. Ja, maar we doen de verzoeken kaba. Maar na antwoord die moet kisitaki eri. Ja, in avonds bij kariken tak niet. En dat die blijven uit en ook toe. We wachten garantie ook toe. Want alle de updates die abikaba. Dus we is dolu de ook toe taki fade kap komen. Ja, taki de smafobi. Kan de wel tevreden na a beleid sa e forno tak de kan de tevreden na a fasa sa de guai na ponde. Want dat aan hebben moet dus maar bali voor je. Oké, deze een paar maanden terug ben ik ook toe bij Taki zo aan veiligheid van het district en ik ben tegen me doe verzoek naar de minister voor defensie en ook toe voor justitie en politie voor een soort samenwerking patrouille aan het district vaat tampo aan apisitolina be. Abel was specifiek om een geval, om dit geval naar Nieuw Koffiekamp. Is meer, kan herinneren me het. Ja, en een onveilige situatie die heerst. Ja, dan ook kiezen een rapportage voor een gemeenschap na. Maar het is toch nog onveilig daar. Want gesprekken bijvoorbeeld, we hebben deel uit van de delegatie bij ja, de minister voor ROC-VBD. En ook dat die departement die ook toe. Afverzoek bekomen voor een gemeenschap voor Nieuw Koffiekamp voor de een post, een hulppost voor politie naar Dorpo, Nieuw Koffiekamp Baka. En alle deze naten ook met beschikbaar. En formeel, want die vinden komen voor een commissariaat voor een tapa verzoek voor een gemeenschap voor een hulppost voor school toe. Ja, formeel, want die vinden komen maar actueel over de sandatie.
Ja, samen na ding bevoegde autoriteiten, samen jij naar district, de ministerie, naar de waar naar de over veiligheid. Toen ik pas aan de Abiwan vergadering naar Brownsweg, ja, amogang een centra eigenlijk aan district, een vergadering naar de Begomoro over burgerveiligheid, verkeersveiligheid en ook toe criminaliteitsbestrijding. En ook toe dat je over Walotas en ook toe KPS BD, Nationaal Leger BD en brandweer BD, ook toe met dat over brandveiligheid. Dus de gesprekken ervoor, er moet nog een vervolgmeeting komen met die stakeholders, KPS, brandweer en NL. Nou, we weten van hoe committee als veiligheid eigenlijk de wooncentra, zoals Brownsweg, nou een beetje wooncentra. En hoe niet dat je de samen Brownsweg ook toe abi a veiligheidsgevoel. Ja, ook toen na se fu galanti, dus dat die galanti de bezig naar een nationaal veiligheidsplan en mensen niet van rond afeten, maar ze dat die de bezig gaan, dus dat alles wordt daarin opgenomen. Ja. Oké, mooi. Behalve Nieuw Koffiekamp, want toen dat je een hulppost voor Skoto of een Skoto-post, samen qua Nieuw Koffiekamp. En ja, kies echt duidelijke informatie daarover, ETF Alkooi van Alkom. Maar vaak tampo aan het PC en je district ete, je zegt dat PC deed behalve Nieuw Koffiekamp, heb je een hulppost nodig? District van dus eigenlijk een onveiligheidssituatie zijn die eigenlijk brokopono, een onveilige situatie. Ik kom door een kleinschalige goudwinning. Isabi en dat die wang ja die ook toe a toestroom voor smakomoto nou a foto ik kom in een district ook toe isabi is zo goed een bepaalde situatie. En aan lokale gemeenschappen maken zich zorgen. Dan heb je een voorbeeld, ze hebben het over Nieuw Koffiekamp. De dorpelingen, de bewoners, ze maken zich zorgen om de samen te zijn, want de sabi samen na samen. En ook toe qua grond. We zien dat je appisana ook toe eerder in een jaar zo roofovervallen bevinden plaats van Papassi. En wat politiepost bedianda. Moeite moet taki a politiepost nape ook toe taki a operationeel baka waardoor a veiligheidsgevoel eko baka na pisi watanda ja en we moeten zo taki omdat na achterland dan moet het achtergesteld worden ja als je die veiligheidsgevoel die Paramaribo abi als je dat gevoel dat moest bijna Brokopondo ook toe Sarah Creek nou een gebied bijna kataki aan middel van bestaan naar Gontu. Ja, en Sarah Sami kisi, zeker binnen de laatste 2 weken. Daarna om de Kayana Isabi. En dat is niet zo leuk, dat is niet zo mooi dat je hier dan van het extra in een gebied. Maar na een situatie naar Mofoyayude, Tramadino Arosh, ja, Isabi, er waren door bepaalde situaties op de voor. Maar door kleinschalige mijnbouw, ja, criminaliteit in toe, in het achterland, dat is nou niet persoonlijke mening, ja, en zolang een kleinschalige mijnbouw die goed geordend, ja, garantie abi agrip neemt op, dan een onveilige situatie aanhouden sommige. Ja, want dan weet de overheid precies, want dat is zo'n gebied naar zo bij mij ook een isabi en ook toe taki verkwijtpatrouilles te doen waardoor manai abdi na illegaal wapen taki de masai ook aine aan de bootmusie en de onveilig wat na december ja dan we verwacht zo bij zijn maar we kloppen af maar we begin shikba in november bedoel december en zo met geval bij pas akaba na december ja dan alertheid voor de veiligheidsautoriteiten dan we accent taki de moest de alert en taki a dienstverlening community de samen aan de gebieden pede mij ook toe make het duidelijk te zien taki de samen zo ook toe abi wan veiligheidsgevoel voor den om baka opgaan en taki de kan doen zijn vrij en je Aladdin ta samen.
Oké, mooi. Hoe jij dat idee zei, want laatste beschopete en na einde voor een gesprek ja zo die sana gemeenschap maar voor Nanku, deze mag boko pondo. Nou, ik mag u zeggen, meneer Akonsi, dat je ook heel prettig naar een gemeenschap voor Brokopondo. Tewasani, Adoro voor het commissariaat ook. Zij kunnen anytime komen om te praten over bepaalde zaken die zich voordoen. Zo heb ik me ook opgesteld, naar zo'n stel me op toe. En naar zo'n sabini, dat je weer open, ook dat je over alles aan de ook toe, met tegen dat je tabi de apmi van Odo, en nou man, die na VGP na SMD. Maar die wan kon die apmi van Odo tak bezig, kwam met je aan, dat je wan tori. Ja, die kan nodig mee uit, is dan vergaderd, die wan beleg, die kan nodig mee uit. Dan maken die nou weer lopen samen van kan pak bepaalde problemen aan. Ja. Sa in mis echt aan ondersteuning vanuit de centrale overheid, comité aan district, dat we mis altijd de gemeenschap koto die met deze ja, geslik de neel. Hoe ze het in Brokopondo. Is dat soms ja, mee manoeuvreren even maar de realiteit, maar de realiteit dat is duidelijk voor je. Dus Sami is actie formeel om die de vertegenwoordigers voor wie naar foto. Dat je met de Brokopondo aandacht die Brokopondo aan die van doen, nou een belangrijk district. Ja, en ze denken aan moe fini pikene ja in Brokopondo, sabi dat je doet een district naar moe goed district. En is na zo aan de werkelijk, dat if amude komen to in een district, qua foto, make foto sabi dat je weet niet zeto. Ja, make de baka. Ja, dat je sabi dat je dan a district o de werkelijk amoe district, o de werkelijk amoe goed district want. If we sama yete abetranje itaka district bulu mati kwa Brokopondo sanje so Brokopondo nasi. Dan is zo mooi toch. Ja, want if we want usrefi kan som op om een product die Brokopondo leveren. Ja, na economie vakonde. Sana a voordeel, sana a economie vakonde trek uit Brokopondo. Dat die kon ook ontwikkelen aan die Brokopondo dat die genoemd, dan is het nul. Ja. En dat die economie die dat die nog zijn lobben. Ja, en voor die gemeenschap voor Brokopondo, een gevoel dat je deze behoort tot een samenleving, dat je evenwicht moet doen, een balans moet doen. Ja, mijn boodschap op die gemeenschap voor Brokopondo, dat je moet tekenen aan voor luku, ja, fasani ego, ja, de moet tekenen aan voor luku, fasani ego. En de moet in staat ook toe, ja, voor geven toe, ja, even. Ade gelegen na wie en ke pitching voor district tak sam no man go aan het district met je kenki umani of met je kenki houding en samen we poto aan ko aan awang fu of a district fu kwang afisi. Ik heb er bijvoorbeeld geen baat bij ja voor kan went a commissariat aan voor bijvoorbeeld Misevi of voor went a district aan voor bijvoorbeeld Misevi. Ik heb er geen voordeel aan. En de sabine dat nyanga de etaki ala you. En alla sama die de in staat voor leveren wan bijdrage voor het district bijvoorbeeld in een situatie die aan de no met jou doen no wat kan de no hoe de nou een kruispunt dan no akenki moskon. En je van ook no dan kan je bakawan aantal jaren kan je dan bakawan om een decennia die begrijpt. En dat toen wan doe a generatie sabi jou baka iko aan. Ja, meneer Akonsi, dat nam je boskopu, Brokopondo was jullie worden allemaal opgeroepen waar dan ook om je bijdrage te leveren, je wezenlijke bijdrage te leveren. Al is het een idee, ja, de potentiële ondernemers aan je district, geef iets terug aan jouw district. Die was aan baka terug naar het district. Doe was aan je dorp, pay het aan die beginning jij in jouw dorp. Maar voor zo'n in wat Tilanti met gekruiste armen en benen, assistent dat mee Europa. We libi aan je gewoon takuno taki, na fosi pesa je geef je luku je ja, en pelo kui zevi dat als maar dat je met je moet dan zevi dat is dat we nou dan gewoon ja. Dus dat nam ik boskopu helemaal vanuit mijn hart naar mijn medebroeders en mijn medezusters van het district. Dat je samen naar het ding hoe we ook naar ontwikkeling van het district en dat profetie aan armoede tot en met tot de bottom. Oké. Een grand idee en informatie de zeker WFI baka ook toe. Oké, papa. Yes, door en dat hij bij deze Ludwig Mendelssohn een burgervader voor Brokopondo en Otakjanging en wat betreft Vatapunase voor
Brokopondo nanda. En ook toe vatan pangapisifu apasifu asigron. En de man doet onderzoek, de man check, de man luku, sana de sandim zeker naar de passie of de verschillende weken in Brokopondo. En chayo do zeker wat aanvangen of in de pesi. Lees ik van Tegi, taki mi de auto wang, me heb auto een gesprek naar brandweer. Dus we chai go teke na piscina pe minanga meneer Pinas voor na voorlichtingsteam voor brandweer taki over het een en ander en abe go mo aba na piscina voor na vuurwerk gedeelte. Dus ik denk ik vind de juiste audio kaba. Met jij go teke na gesprek din bij abi eerder aynya de nanga meneer Pinas voor brandweer. In na voor brandweer. Nu dat je in zo aba na brandveiligheid aynya konde en ude kaba aynya mu december en want to sani e val op die wordt dat je voor je vaart dan op. Meneer Pinas, welkom in het programma. Dank u, ik heb een Alkina Sudrodi. Ja, meneer Pinas, ik wil qua naar brandveiligheid, hoe de je nou december, A3 staan, net achter de rug Kantaki. Van Luko op Gomit eind voor Ayai. Geval brandweer voor de reden daar voor wat betreft afvuurwerkveiligheid. We hebben een soort maatregelen, de voorbereidingen, zodat de deuren, zodat de toegeven naar afvoerlichting. Dat betekent dat we in de verschillende buurten toegeven naar afvoerlichting. We hebben een zombus en ook toe bikers. Sinds vorig jaar bikers. En we zetten de bikers in voor de verschillende buurten aan huis, chakelaar, budget, maar we hebben een winkel, lopen de winkelman en worden alleen vergunningsvoorwaarden. Jaren terug, hoe zat dat na vuurwerkperiode, we beginnen in november en van tijd tot tijd allemaal ik om iets richting eind december. Staan zeiden met afstap eigenlijk vanaf midden november richting midden december, hoe staat het nog? Omdat onze brandweer, we proberen voor het morgen minder vuurwerkslachtoffers. Omorgen minder, omorgen a periode, omorgen minder vuurwerkslachtoffers kan jaren contact doen, kan de. Vanuit ucaping contact 27 december, ze komen 1 januari voor jaar die de konde. Dus vanaf het jaar na elkaar kerst nou vuurwerkperiode is dat? Ja, vanaf want die bakatuur kerst, dat is 24 december. En dan we komen die 1 januari voor een jaar. Oké, we praten over vuurwerk. Want dan valt niet op afgelopen dagen. Vooral, ik zeg afgelopen dagen, met een ronde in verschillende buurten in Paramaribo Zuid en Wanica Noord. En het is me opgevallen, afval me op dat vuurwerk dicht bij de straat. En voor aanjozen dat die dat vuurwerk is vandaag, maar vuurwerk nog maar goed en dan mag serie ook toe. De sorry, a periode 7 december tot 1 januari. En natuurlijk dat is strafbaar is de winkelman is hier vuurwerk, iedereen jongeren contact en zo. En mogelijkheid bestaat dat de man kan de vuurwerk voor ayalina fesi. Dat de man vuurwerk is in de maxing. En dan na vuurwerk de mijn serie, maar is het echt wel zonder toestemming voor de autoriteiten. Oké, maar het brandweer komt erachter dat Wawentri en Boros der vuurwerk of Lansma en Boros der vuurwerk
sanctie de, want je praat even, is een strafbare feit. Laat me zeggen, een strafbare feit kan aan de sanctie, dus dan kan lopen op tegen zo'n verkoop. Hè? In ieder geval, de winkelman, ik kies afgewerkt voor serie voor 27 december. En ik de lancering before, de contact is hier op de chillingen is op vuurwerk. En dat is zodat ook onderachter zo'n winkelmansering, dan sancties is sterker en de sancties zijn dat die ook circa vergunning voor zo'n winkelman in, waardoor allemaal normaal voor vuurwerk nog voor ayali is. Dat is nou de sanctie. Moet de auto eraan verbonden? Ja, moet de aan verbonden ook sowieso, maar de actie voor bedrag voor abusual. Oké. In dit soort gevallen die ze, want brandweer is er voor voorbereiding en de kinderen over straat is het vuurwerkbak. Brandweer is er voor voorbereiding, het is ook die voorlichting omtrent het schieten van vuurwerk. Maar vuurwerk dit op straat is het toe, laat maar zeggen, illegaal is het toe. Ja, maar moet ik wel informatie laten, maar dat is hier opmerkt op dat vuurwerk is het toe op de serie. Dus maar gaan bellen naar brandweer, dat we alarm nummer 110, dus maar gaan spelen apparaat door. En dan onder de brandweer, wordt dan onderzoek uit, per actiewerk nog door. Zodat je dat terugmaakt, is het niet zo week man. Oké. En vanaf wat een vuurwerkcampagne is startgebrand? Nou, in echt een campagne, omdat voorlichting na wat van zijn aan de adikada. Constant willen door naar voorlichtingswerkzaamheden, waardoor nog daar bezig aan een voorlichtingsperiode. En dan Oké, de rest voor interview ja zo. Ode kisi ai ni gongo saboto. Dus aliking. Maar mi kan tagi taki afvalop wel taki vuurwerk de kaba simpei bombel is illegaal tapastati is illegaal te metaki illegaal na dat want taki gaan lanti nogi in etetaki bombel maxeli wenki nokisi een vergunning ete of kan de kisi maar a toestemming you of a you die bombel museli en a musutu nodo ete en dan vanaf afgelopen maandag in die verschillende buurten mi persoonlijk sisama isutu bombel pikinenge edai londu tawa itaki de sukumonif go bij bombel waar weet ik nog niet kan de mim go op onderzoek na want bob de zo'n zijn ja tanga en het meest na pikinenge niet isutu bombel kaba en dan voor mij go op onderzoek na voor mij accident jonko in de buurt dat je bij bombel uchaimino of go bij gimino dan is het al bingo isabi dus letje van je takje als ouders mama papa bala sisa demo ganga wang met antakje namu ayu voor sutu bombel no do ete maar yabi den wenki man of yabia samadi e bolo selling im sabita ki kans de taki kanso to kans de taki opai wan gambutu e fa wenki yabi olasi vergunning en you sango baya bombel en de kisi op heterdaad im sabita ki opai wan butu oogtu dus co-holu's even naar de maatregelen en auto eigen gesprekken man tegen mi auto taki usabi fosi atende bi mo jonko en dan je taki aba 20 jaar terug 20 tot 25 jaar terug p bombel begin zo te bijna vanaf begin november en daarna de dagen contactie bakas evidentie isabi dus a periode bij de moga die jam vesi kantai zevi taki bijna vanaf 1 november bombel begin seli kabate ke ayali tapu
Nee, de mij diep je want dat de gevallen bij hippie zodanig taki. Dan om mensen maar kiezen boom boom monkey aan een vuurwerk. Isabita sama kost in Libi sevi. En de man is chatwa de inamo. De man is chatwa de inamo. Daarna komt vanaf servidence vi sabiete. Taki dan je taki apiste die bosje bij de president. Hou me ten goede. En dat 25 november tegen wat foto. Dat we pondo Benjamin die Libana pe bombel bij stonen. Ja toch? Mi jangan tu gawa mi versi aja mi tak ya tu. Dus we make this aan de mee en dan no je shitaki a periode voor vuurwerk afschieten. Kom ons chatu no no akocha 27 december tjanga 1 januari. Reden waarom? Omdat de gevallen even zodanig dat je acties even daar laat deze maar voor kabay nyamuya so namo alasto mu fayaline zo mensen mam kisi manke en dan laten we het houden op de 3, 4, 5 dagen zijn a periode de voor vuurwerk afschieten. Ik zeg het nogmaals, deze maar je boloseli vuurwerk na denk je moni wawang maar denk je atama nyanvi want heeft de teke vergunning de sotoi dan ilasi dubbel mooi ke a Pikinso die je vindt. Aina studio dan de data die Pikondo aan mi en dan de data die Pikondo aan mi. Let je ke aina bigi van programma betaigi kabataki metaki aan de data en usabi alle woensdag de data ik was studio en dan weet ik over het een en ander te aigo aba a corona. Tidena 1 december en mi betagi ook to taki wo fufu pikin sofa corona you futaki aba ade 1 december anga de data kan de kan tai go fa de do kom of fa de do gi ade aning futide World AIDS dag. Dus de data ja in de studio maar me kende balio di fosi en dan we go mo fa we. Ali kimang me balio odi tide bakana como para studio fu radio associé en mina Eric commissie anya libi makanda mi de wang osu data en boiti dati mi studeer fu sawerkai publieke gezondheid zorg en mi jani os kambati de baka anga programma pe yu abia okasi fu aksi wi efi janga wa aksi fu asiki corona e fu den pindi degi en midea makandi yang mata data en se fi o tayu samana en bar alas ma ntaba hise me wa odi ai sapati aki medikai data saki studiera Cuba bakare mkoa South Africa en dala dia no moko corona patient moko mei tu ku vaksinasi programa no mkoa sana ko kwaki no hope tagita wosa down 1 to 4 lecting kusabi over antapasa nono ook te over ifra die de beakisu over World AIDS Dag. Kita World AIDS Dag no wanda kadi de buta kita no bigadi AIDS ko fosi no de gulman no bisa by de desi plus de no bitabi Tuhan go ade data o de sabodu de onderzoek antapasa kule. No mopiste kono ustakita I siki no abinango ade mo pena sembe nango asembe di nai moni ugo ade desi no hey wereld gezondheidsorganisatie no ya takita no wombe wandaka bobuta wandaka usa lei sembe mo andikai AIDS takita te kissing e da infecter ku I virus dita daime no sembe nausa ade o sembe ta buta yang wase bisa accepteri no ita fi mo isimo fi fisa guardata fisa tede desifi como vai mostrar ta kita sondia pasaku. Oké, dat idee de data saki die je pikin zo mo uitleggen over World AIDS Dag. Tidi na 1 december World AIDS Dag en mijanya studio na data saki en ook to data commissie. Ja. Ja. En wat dat yang ada pikin zo ook to aba na corona
Wereld AIDS-dag, let ik even taking SIDA. En tidena de duwe denki SIDA de even mutaking so ade duwe denki SIDA ade duwe denki AIDS. En nou aan siki let ik even data sa kitaki enya begin taki fosi na den mo gudumang be abi accounts voor data voor do onderzoeken of voor do onderzoek omtrent na AIDS. En de man daarin kon ook alasama. Maar dat die awanitaki etetaki onderschatten sikia zo dat. Ja, nee, we moeten onderschatten sikia. Maar in geval data saki betaki. Ja sikia be kon pas dan eigenlijk de kan je niet stigma dat we taki te wasa makisha siki dat we soi fingane takinku asama de a bien au dede. Maar ai de some yali ja sikia de kaba dan den koniman de data de meke de esi waardoor eigenlijk ik kan taki asikia so no evu i holi na den de esi die de meke dan eigenlijk is a libu an libi gewoon gewoon normaal sama de remmer die den meke no wat voor den belangrijk sani die den doen ik kan taki na wan succes na taki efa sama bia sikia ma di yen desi taki ade in staat kisi wan piking en a baby na abia siki en daarom met ja de ja adin ik ding 88 de potja de ja so taki na wan special day pe wi e paksei aba sikia fa de ja fosi ma fa de no omdat die stigma na bumusani bikate wasa bitaki sama usoi fingane da wisha abia siki ana wan taki to en dan tusani kan pasa gi you say fi ya ofenya de si di mfende update maar je doet ook vaar ook toe gitaar sama dus na boom taki de herinner a deya dati na wani taki de sani ju mudu fu meke asiki a party wam do de mo dus tang en zoveel mogelijk houden je aan one partner. Even is abitaki yo abi onbeschermde seks en wat sama saya sabi status. Dat je moet abi imu wei condoom. Dus des aan de date. Maar afas fase ki abi javesi na somo. Oké, en teken over definitief deze vind je kia virus ja poe ni sikia koide. Nee, jangan nou niet. Maar deze rem afvirus zodanig taki te de onderzoek waar niet sani abolufi dat deze taki ade bijna tot bijna de naisje. Maar dat want taki akabai nisiki. Jangan nou ja vinden de adesi beter. Oké, mooi. Zo je dat te want udea zo gina corona bijna of dit ook die virus na AIDS die elolo en spoitief de nono maar de data die pidwa menya studio data commissie nono evoluku bijna we je voor een nieuw variant die de ook toe voor na corona en bijna ibi wan yo we je voor een variant Miasabi, mi denk ik, de telling even kwijt, zo toe op mijn den variant dat is ja zo. Maar aan nieuw variant kom, sang ik kan tegen aba a variant nape of sa den data ja sa tegen aba a variant sakoya. Ja, en inderdaad, de laatste tijd wie je niet nieuws lezen coranti tegen internet dat je de taki over een nieuw variant voor a virus. Die ontstaat in Zuid-Afrika en denk van Omicron. Sami wan tegen deze mataki, a virus nou meng zo toe varianta yabi. Maar zo aan voeding, een verschil aan afasifai aan CNCV een normaal virus. Maar deze taki een verschil dat de kan een variant voor concern. Dat want dat een variant zou moeten rekenen en Omicron nou zo'n variant. Na
asanya na so langa ding ontdekka a variant ja. Dus je alla zo te zijn taki, maar jou volgt de berichten voor WHO, dan eigenlijk voor asabi te over a variant ja. De denki, ja de zeker 100%, de denki dat a variant ja, taki a kan taki a variant ja, taki a party mo snel, toch? En ja de ook te zeker even de klachten vind de anders. Dus eigenlijk sa umudu anya sanya na volg a wetenschap ja bi piki so ting ete verzamel want gegeven waardoor een geogiwi de juiste richtlijnen. Maar is ja gewoon tapu na lama de onderzoek daar schrijven een artikel maar jo volg alleen voor WHO dat de taki wa mo paniek a variant ontdekt maar sanya de 100% zeker taki a erg mo a delta variant of taki de vaccin e ook minder. Alla de sande na sanisa u kan taki na vermoeden maar den bevestigd eten. Oké, dus ook die variant ja zo de tegenover de Taiwan WHO ataki dat je Nee. Oké, maar a variant ja zo van mijn taking a consube angasananka. Well, is it ikantak across bay is attack yata a conjunto kusana omdat a Holland, Groot-Brittannië, Engeland de signalato no como fade de grensa la de yabi no ustakita a conjunto kusana manata kita ene ka wabe aketi ma a Holland ano se meta takwa sana ki bena hidaka no ustamene takita bena korte tijd no auto sana kitu. Oké, binnen korte tijd als dat door Anaki ook toe. Maar anders ook wijs uit kabata de vaccin, de vaccinatie duwt dat teaki au hepiku i variant of dat visite i vaccinatie toch a variant ja zo o de gevaar gi. Oké, kuma dioto variant de ko fosilisi no kita do onderzoek eti maar door de kinki die virus die variant dat abi ai fasifa mee no de abezorgdheid de taboko de henita i variant dat ook mogelijk of mo minder sei no mo de son de taki no de ta kande asa femo passa i bescherming die vaccinatie te doen. Maar toch hoe zei die vaccinatie te doen doe je ook of omdat het resultaat vanaf die te vaccineren zijn. Nou, het resultaat dat je dan de besmetting in gevaar plus deze met dit terrein komen minder. Nou, toch hoe zei nou hoop dat je de vaccinatie te beschermen. Wie si fa acha i effectiviteit van go abaka piki soma toch se ata beschermen. Ja, dus de onderzoek dat doen. Maar aan de takita hende kai de conclusie direct ka takita hende kai aan woko point of ata beschermen compleet. Dus hende kai i onderzoek de taruno usita kita tot telek he vaccinatie te beschermen. Maar toch zei, hoe zou je dat hij vaccinatie te beschermen toch zei tegen die variant. Oké, dus belangrijk toch dat je jammervele vaccinatie kan je die bijna tegen alle varianten dat. Ja, nee, dat nou belangrijk zijn niet. Dus ik geval dat saki taki kaba. Dus nou abo zorgheid de maar abo is de taki een a variant ja de ding a vaccin e ook minder dan in. En het is belangrijk ook toe dat je a fase van de vaccin en make no a makkelijk voor veranderen vaccin zodanig dat je wisha variant ja bio ook bio
vaccin bij minder tegen, dat hij kan veranderen vaccin zodanig dat hij ook tegen in. Dus dat nou een boom en vooruitzicht zijn de afasi van de vaccin nodig. Oké, het want daar zijn even mijn actie dat zo, maar even taki, we hopen het niet, maar even constataki, een variant ja zo, een vaccinatie zijn de zwaar ging. En een nieuwe vaccinatie maken en dat betekent dat alle den spoiti die hem teken kaba dan oude zo dat hem teken spoiti baka tegen een variant ja. Dus dat ik kan nog wel een voorbeeld in Nederland bijvoorbeeld je abi gewoon een seizoen griep vanwege het feit dat je asan verandert zo snel dat die deze maar moet wat vaccin bepaalde groepen samen jaarlijks. Omdat die zou moeten sabi toch dat als ziekte nou een nieuw ziekte die komt. En wie ik dat na theorie abi bewijs voor ons aan dan voor je kan doen uitspraak. Dus zo lees je abi dat je atemu pas afossi via maitja sani fossi en ikantaki. Dus is abi duw bij begin ubetaki oké toe vaccinatie dan ben je volledig gevaccineerd. Maar later blijkt dat je toch zo aan een delta variant bepaalde sama toch vooral vatbaar dat je de kiesjaziki toch ondanks de vaccine. En daarom heb ik de goed in groep D. En dat je in de groep D de sama moest kiezen een booster. Dus nou een mogelijkheid dat je in de toekomst dat je in een vaccin hebt. Ja. Oké, dus een booster let je van je taking zo. Ja. Die variant ja zo. Oké, mooi. Hoe je dat die. Even daar even kon ze even sana baka terwijl luko de nieuwe COVID gevallen en dan wie je als dat je een percentage voor is de dan atrap zwaar. Net 25 sama die de voor nieuwe gevallen die kon binnen. Ik heb data sang die zie one time you. Je kan go. Ja, oké. Dit is zo dat vooruit aan we gaan vissen naar de preventief voor kantaken na strana toen tak en de ka uta me moeite dat je dan de gevallen na wa basu maar dat woko de sonde de tadu de maatregelen de utati asana ku tasaben como mohana en de kai ta woko omdat tem uma new variant ko no attack kring de gevallen zodanig dat je dan in de kai sohia se meta siki nangwa isei no bakadide no te kosta que tá no uta siki poi no se meta te de maatregelen mo serieus waardoor de case dan go baka a baso no o stak dan bonu soneta pasaki maar toch se vamos relax no dat dat que hison bonu ka omdat o sabita kita hite o autopic sa koiti kuma fa in variant di kwa no asademo besmettelijk maar kan de andemo dodelijk maar asademo besmettelijk no vamos relax no tal que hison bonu no goreta do hiso kuma fa o tadu covid ko descende kai uma bonu soneta pasata de case nango abaso maar toch se o muso ta hoi de maatregel de mohana maatregel go doeti 485871 dat in een studio nummer. Je mag welkom via uw vraag hier in data. Hoe de nog steeds het na corona uurtje voor die ik zie alle die de wolken. We de samenhang data saki en ook to data commissie die kan je antwoord op een vraag via 485871 4858 71 dat in via uw actie die wanneer actie ding data die de also in studio nami. Intussen we precies 2:30 en we gaan 2:30 tide. Dus het is 10 minuten we abina de data ja zo. Data commissie te willen koken ze voor nog steeds na corona. Kan de wansan de sang wan voor sawan tegen sama kan de dimina actie te juicy don ja.
Ja, Miwani benadrukt even mijn collega Dr. Saki Taki. Ja, we breedte taki weet je taki aantal gevallen is omlaag en de percentage is omlaag. Maar zou we moeten taki na one geval bij kwasanang, ja, sikia party dus een we moeten verslap, sowieso we moeten verslap. Even uwani bijvoorbeeld taki uwabi piki zo ruimte aan de feestdagen. Want sasikia zo zijn al lobby at de samai kom bij elkaar. Daar kan party go van de ene op de andere. En if je look ook naar een vaccinatiegraad aan je konde, dan is het taki na pas ietsje rond de 45%. Dus alhoewel de sama die gevaccineerd kan kiezen, het is veel minder. Maar als je hebt zoveel ongevaccineerden, dan if u op alles aan die bakken, dan een kans taki Uruguay nu een vijfde golf binnen korte tijd een kans de digi. Dus daarom wil niet druk dus maar op het hart. Taki make we tang holy we naar de maatregel en volg make de cases drop helemaal en dan safi de op de sambaka en belangrijk taki we vaccineren we omdat die tjanga no mi denki taki zonde vaccinatie we sa op a samenleving totaal in geval bij een Gwenjafesi. Dus we lopen achter. Even jonge actie, je twijfelt. Guai data met je leg je uit. Tik je juist informatie, omdat die full informatie de sang ne borus tapu waarheid. En dus aan de, je maakt dus maar vele, je maakt dus maar twijfel. Dus het belangrijk dat die bereikt een bepaalde graad. Want ongeveer 45% is dat je natuurlijk naar vaccinatiegraad. Om mensen maar je actie noemen dat je vaccineert kan bij dat je nee. Je zegt sana gaan taboe die de neem bakken of zij je zegt na gaan taboe met je deze maar veel voor vaccineren tegen asikiase. Ik denk sowieso dat EP waarop fake news, dus anti-propaganda tegen een vaccin. En na gewoon samen wij taki solutie, naast maar sang ja de propaganda taki de na wetenschappers. Je hebt necessair neem bakken, maar dus dat nou sani en bisabi omdat af social media ook toe hè, waardoor desmai make om een verhaal manipuleer en de zo des maar desande en desande het jij angst komt naar desma en daarom make we taki eigenlijk ja wie een keer buskonde picking we wani bieden a mogelijkheid naar desma voor ding qua wie anga de vraag zodat we zal leggen uit en dat de make wan keuze. En dat taki we doen in film doen ansani, maar teo make ja keuze dat make de taki make baka di sabi om sa aigo. Oké, want om eens maar even kijken de doen je ding voor de mogen te kaspoiti namo vooral bepaalde bedrijven werkgelegenheid bezig de bepaalde samaigo ook je de kutu en even lukken ook in het buitenland. Het tapage of ik kan je kijken maar de tang hameri op het haar van imgo spoiti of imgo te case spoiti maar misa kan want sama is het nog als maar dat je met taki alasje ook omdat een werkgever vindt dat je van is spoiti qua ook om zo'n werkgever of ik werkgever is verplicht voor dwingi ook om voor spoiti. Is dat je onderneemt, dan alle ondernemer na afvoer money, toch? Dus en een ondernemer ook dat op het want to zijn op een rijtje, dat je oké, heeft meer een bedrijf en toen ze maar zeker een bedrijf om te bedrijf, toch? Voor een bepaalde tijd. En even goed dat je mensen dat oké, heeft meer ook aan als een maar vaccineren dat je een bedrijf kan de 6 januari.
Maar voor mij vaccineren, dan kan de min tapping die lezen of toelezen, toch? Dus dan eigenlijk naar de overweging die we maken. Dus een ondernemer wat hij kijk, je bent niet verplicht om dat je kan doen aan toch? Dus als dan is nou zo toe gehaald en getrekt eigenlijk met wat niet focus neemt op mij kijk, hoe niet leg samen uit voor de begrijp dat ik dit even vrijwillig denk dat ik asani, want niet notie nou zit even naar dwingen voor doen. Ik ga van daar niet vaccineren, maar naar gewoon uit mijn vrijwillig die mijn begrijping nee, niet go tekenen. Dus ik denk dat maar moet proberen maar voor tekenen informatie en begrijpen. Want voel is je actie, want dat zei je aan vaccineren, maar eigenlijk heb je ja reden voor zei je aan vaccineren. Ja, was een ding ik tak itu om waarom kita lukken TV mau dat kita no volgens die vaccinatie gaat asana no te lukken no kita ukuma Afrika sembe no ude kai imo wena die groep die vaccine mo wena no hedeka ison kita hedeka hoe je umeni son ifotrofu ko outro sembe no Anderson no teia sabe uma som que uma som da ninho da no ita fe no ife aqui retame umeni sembe asa gotei e vaccina no fada asa gotei vaccina que no o heu ta haya baka omdat eu vaccineer no umeni sembe fu odeder no te skivi buku baka te buku skivi baka no yo sita kita ende kai mo hia fu dede no na omdat i virus takju sa kova kiu mo de auto seme maar omdat dat deze met die na go te vaccin no i vaccin na gena ander anko fa kiu maar i vaccin ko fa o da een oplossing ai covid situatie die de no como mi persoonlijk nom dat deze met die vaccin kan dan itu dan kita de ko so een oplossing ai denk dat die aqui no da hakis sembe dat tabere gono de go te vaccin omdat ako vacuüm ako uhepio ja. Oké, want even begrijpen, al ben je volledig gevaccineerd, toch een kans dat je kan kiezen als ik ja of zo dat. Ja, dus dat kans is, maar het is veel minder. Ik denk dat de discussie de aangaan samen. Is dat te beoordelen de COVID-situatie? Dan kan de buurman kiezen a COVID gooien, nee, a kiezen bijwerking. Toch? Dat je moet naar buurman de, want a buurman vindt de taas aan de kiezen a vaccin toe en zijn passade. Dus eigenlijk je moet een groep. Toch? En als je een groep nee, dat oké, je moet 1000 samen zijn gevaccineerd. Om ik voor de samen a virus kiezen. Dat je vergelijkt aan de samen die nog vaccineert. En dat je ziet dat je een groep desma vaccineert, minder sama kiezen. Dus eigenlijk te veel was aan je nou winst. Oké, kom je wel even, want ze maar een actie afvraag ja zo. Ja, hallo. Put money dus meka. Arkino datara. E fun sabi takine immune system swak fu ikisi absures. Ano a immune system fu uno onderzoek dat kan bouw fu immuniteitssystem fu uno tisatani. Wat dat kan nou aan dat niet wel aan takine. Ja, lek feit tak bouw immuunsysteem. Grantangi fi. I vaccinatie sei ata bouw immuunsysteem. Want dat immuunsysteem ata bestaat uit verschillende zones. No TT vaccinatie, no ata helpi i immuunsysteem fi. Fa fiti i virus die tak di kwaki. No teta kita ubo immuunsysteem, no i vaccinatie ko ubo immuunsysteem. Anko fa boko. Plus anko fa woko onafhankelijk u immuunsysteem. Om ata buta ikaki ti immuunsysteem fa fiti i virus mo boom. Ja.
Ja, bij ons aan bij dat. Hè? Eigenlijk, een belangrijke vraag aan meneer Jasser. Omdat voedsel mij dat over het immuunsysteem aan een weerstand. Toch? Maar zo'n de begrijp dat als handen. In nou maar heb je weerstand die COVID. Zonder je kwam contact aan COVID of je te spuiten. Toch? A COVID, nou poi fica ja COVID voor bouw aan weerstand. Omdat we sabi van wakagi. Als poiti dat de onderzoeking dus heb je oké, dit is zo erg in ja COVID. Dus tegen ook aan die contact aan COVID vaccin, dan a COVID vaccin om je bouwweerstand tegen a COVID virus. Dus voor beantwoord de vraag van meneer ja, nadat die na sanisa a COVID vaccin doet, hij met je weerstand voor a COVID van ontwikkelen. Oké, mooi. Dan dat is het duidelijk. Dus, want je een vraag van het immuunsysteem, gezond eten, iemand die gewoon nog weerstand. En dan, om het zo te zijn, deze maitaki, aber na piscina, dus hoe je dat is, dus als poiti, je hebt boost het immuunsysteem, zodanig dat je winst COVID kiezen. Ik kan vetten, ik kan zomaar tegenover. Ja, omdat als COVID kwam, als poiti kwam in skin, dat want dat je dat trigger je skin, je skin dat je make fetisani tegen COVID. Dus even je nyan, je nou heb je de fetisani in skin. Je de gewoon niet algemeen je dat je weerstand, toch? Maar voor abi a bescherming, zijn heb je niet weerstand die a COVID, dan toestand niet kan passen. Of je kies COVID, dan evaki je dat ideaal bij de af. Heb je een beetje weerstand. Of je teka spoiti, dat spoiti e bouw weerstand die dat je te afvieren se je komt. Dat voor jou begin paardje is king. Dat weerstand die je hebt, vallen aan. Oké, mooi. Dat is intussen de precies 2 minuten na 2:30. Dat is zaak ideaal zo iets aan dat commissie. Maar zou je even wang ten aanzien afronding voor een ronde jaar zo. Kort wel, tide. Dit al lazy, maar kan je maar bij dit zou bewani party speciaal toe en aan ding alikima aan lukuma also. Ja, dus eigenlijk alles aan samen want dat ik we tak deze magaan tangi dat ik bij architecte en bij one foot dat ik ondanks de gevallen dalen, belangrijk is dat we houden aan de maatregel, de zogenaamde Mohana maatregel. Hij zou merken, ik heb dat kita bo ukuma firma pansu, bo gono ute i vaccin, dat al helpt u voor zijn overleef economisch, ook door je gezondheid voelt, hij ten doet alibiaki. En na hij kan de fake news, Facebook of Facebook de mohia, maar no na hij kan de data fee, hij kan de autoriteit de land butadai. Ja, de vaccinatie aan koken maar koken. No, hij een vraag, no ik si data fee te kijken naar data. Of data hij kan de radiostation voor de televisiestation de tada juiste informatie. Oké, gaan vi data commissie nanga data saki die wil kwa in studio die weet groepje somo of groepje somo informatie omtrent corona en daarvoor weet je ook toe aba na Wereld AIDS Dag van sanifying tampo. Nou, meer kon afronden fase voor mij. Want ik heb voor rond af. Die deel is ik van tegen 2:30. We gaan intussen 2:30, pas al de 4 na 2:30. Hij niet naar die uitzending gaat dan. Yes. En dat weet je toen dat die we komen even naar mij zoals studio. Mooi. Je mag chemische review, hè? Ja, maar ik mag chemische review toch?
Afgelopen weekend, dan we bij de Aina binnenland, kom je rond af aan busy. Afgelopen weekend, dan we bij de Aina binnenland, we bij go richting boven Suriname. En dan heb ik heel wat goed nieuws gehoord. Wie heeft Boensans op Sadrape, Isabi. En dat je de Sani IGPC. En Sani die acties heeft dat oké, maar ja, ik ken bekend, hij niet Paramaribo. Dat je hebt verschillende pilotprojecten zelf in de PC in binnenland, als ik boven Suriname. En dan hij go op internaat voor Johnny, dat hij abinjante aan VP, vice-president, laat zeggen de waarnemend president, dan springen in. Dus ja, eind december dan is er genoeg voeding dat je bij je kaba naar internaat naar Johnny. Maar daarnaast, ik kan zeggen dat in de waarnemend president, de vice-president, zijn excellentie Ronnie Brunswijk, meke ook of je taki pilotprojecten vooruit zeker 5 tot 6 dorpen naar boven Suriname. Toen ik onthoud Guyaba, Pikinslee en ook de New Aurora, meteen goede ja. En die man voeren projecten uit. Pilotproject of pilotprojecten die voeren uit. En projecten die voeren uit naar Abba. Amilosko die moet komen uit den dorpu. En dat weet dat je Abba Amilosko, dat weet dat je Abba Asiko die volgt na 6e klas. Want osabi dat je in binnenland bijna alle den dorpu na changa 6e klas waar namo Siko de. Na 6e klas de piki mo kwa foto e voor de mo go awan denta district P abi Milosko en noem maar op. En ik begrijp als Koyali also dat de man start kaba nanga na eerste klas Milosko in verschillende dorpen na Sefu boven Suriname. Ja. De man start na de pilotprojecten of de pilot voor de eerste klas. De man start kaba nanga de eerste klas Milo na verschillende dorpen, waardoor de picking nai komotomo na da fu konachonya internaat of fu pasakwa fotoasiko. Pe amma apa nobe abi overzicht ne picking tapo. Pe a overzicht nobe jare picking tapo. Dus no na eerste klas Milo de kabana de dorpu aini a binnenland atapse. Ja, eerste klas de en dan Tayali sko yali jekong dan anga gaduani mi hoping ago succes en dat de man start aan tweede klas. En dan zo ai gomo fawe. Ai ni wan kutu di be holi na Guyaba dan na pe mi kon begrijp fu of mi kon je fu de kapitein en basia di be de na kutu taki ding dat hij no denanga taki na wan proof. Sinds die de je kabataki approve kong, ne de pu approve pati na petaki disi mode standaard. Sai de meke de potje taki mode standaard na taki de man fu Guyaba of de sama Guyaba solugu giwan pe si kabape a milos komu kwa Guyaba. De solugu taki wan pe si de kabana Guyaba pe a milos komu kong. En te zo dat want dat je van PSD dat de man begin zoeken met je moeite voor onderhoud kimia PSD dat je te gaan land kom asiko na bouw amu bouw voor solo taki wan milos ko denape wan siko nan 6e klas denape kaba na PSP asiko mu kom de kabitenga nga basia van dorpo geven toe aan VP waarnemend president taki papa was af van jou doen WhatsApp fa você ka foto anda ma wabia pesi kaba fu pocha milosiko na pilot de kaba asanye lolo hou meteen goed de waf de dorp om je begrijpt dat je ding a eerste klas na bi bord ete maar a bord mukom asanye lolo isabi ala biking abi pikin so siki pesanye kandi e yopo kanjopo isabi ma asanye lolo temye yeso da shuti
Dus, asanego. In het binnenland, asane wakatrafasi. En wanneer de sani sa desmas do furu nange in het binnenland na elektriciteit 1 x 24 uur stroom de mai actie. Migwa New Aurora, migwa Chai Konde, migwa La Duanino, migwa Pokigrong, migwa Guyaba, migwa Etewan dorpo hou met het mi Lasane van dorpo. En die mannen praten steeds over 1 x 24 uur stroom. De maitaki aba adachete. En nadat hij na zansa de maiwani. En nadat hij na verlang voor deze ma aina binnenland. En aina kutu na Guyaba. Na vice-president heeft gegeven aan, gegeven toe. Taki de sama van binnenland, nomo si doi aliki, de geruchten, de voice de lau sani die de sama meke sende, e pa titake ye dan na wan senamo, regere luku, de na luku tase, of a foto wande luku, de na luku binnenland, of a Nikeri wande luku, de na luku binnenland, of a Marwijnen wande luku, de na luku binnenland, nee. Na vice-president geven toe. Taki sani ololo gi a binnenland. Want ik buskonde piki no man si donde da san naigobo. Me kota aba bribi asano go. Ja, mijn tapuno. Ja, dus ik ga moeten afsluiten. Maar met taigi na motaki. Kota abibi bitaki sani ogo asani tanga saptaka wan hiyali atu yali kabakoro na ilolo asan no mango ike famu go. Masanyo lolo ainya tenga ofesi jeko. Zolang we dan holu zevi naar de maatregelen en dan zeker sani ogwe. Miabif balodi en dan tama yabina herhaling van programma ja zo TV. Want pisting voor eluvuyu manting na tap na 8.5. Tide neti yabina herhaling na tapa radio baka. Want pisting voor eluvuyu neti. Ja, bij herhaling op radio. Dus stay tuned. Tamama pisten voor one you midday. Dan ude yaso baka nang wan gloedje nieuwe aflevering voor na programma yaso. Me baliodi tetama da ude yaso baka nang wan nyung kintaki. Tetama. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki de Kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense.